yourself. You're sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. You don't have to be afraid. Goedemorgen, welkom bij de vlog. Vandaag is een hele bijzondere dag voor ons, want wij wonen 5 maanden in de camper vandaag. En we zijn nu lekker op bezoek in het oude centrum van Fréjus. En er is een marktje al gezien. We zijn met de stepjes gegaan, dat was wel een beetje een hele drukke route, want we moesten echt dwars door de stad heen. En het was heel druk qua verkeer, maar we hebben het gered. Croissantjes gescoord. We gaan nu even de Google Maps instellen om naar een amfitheater toe te lopen, toch? Ja. We zijn hier allemaal Romeinen geweest vroeger. Dus zijn overal van die Romeinse cultuurdingen. Daar houden wij wel van geschiedenis. Dus dat gaan we even bekijken. Heel lekker. We'll be right back.
het, nou niet het Colosseum, was het hartstikke feest, nee. Nee, het is wel leuk, maar het is half gemoderniseerd en half oud, Romeins. Maar, wat vind je ervan? Nou, ik vind het wel bijzonder. Ik vind het wel leuk om te zien. Het is op zich wel leuk, maar ik hou er niet van dat het zo half modern is, maar dat hebben ze natuurlijk expres gedaan zodat het niet verder uit elkaar valt. Dus, en ze gebruiken het volgens mij ook nog steeds voor shows. Minder heftige shows dan vroeger, maar nou, wel leuk om het even weer te zien. Ja. Heel anders dan het Colosseum, daar ben ik een keer geweest. Nee. Er zijn hier heel veel mensen dood gegaan, dus laten we maar weer gaan. Genoeg gezien van het Colosseum, van het amfitheater. Amfitheater. Daar staan onze steppies. Duke heeft ze helemaal goed vastgezet met twee kettingen, met twee slootjes. We hebben deze nog even gekocht. Dat is heel chill. Hoesje voor je telefoon waar je telefoon in kan. Zodat we de navigatie erop kunnen doen. Want we komen natuurlijk altijd op plekken waar we de weg niet weten. Dus dat is heel chill. Noedel en Ori zijn lekker buiten aan het spelen. Beetje warm in Noedel. Laat de katjes nu ook 's middags los buiten spelen. Omdat vinden ze zo leuk. Yeah. Eerst deden we dat alleen in de ochtend, omdat we bang waren dat er anders te veel auto's rondrijden. Maar ze zijn nu zo gewend geraakt aan de... Ja, dat is hier op het straatje hier. Daar rijden niet zo heel veel auto's. Dus ze zijn er nu wel aan gewend. Als er een auto komt, gaan ze onder de camper schuilen of onder een andere auto die niet rijdt. Dus daar reageren ze heel goed op. Dus we doen ze nu ook lekker in de middag los. Vinden ze heel leuk. Vinden ze leuker dan dat wij met ze gaan lopen of in een tentje zitten. Dat snap ik ook wel. Katjes, jullie eekhoorntjes. Is daar weer een eekhoorntje, schat? Ja. Kijk daar boven op die tak. Er zit een eekhoorn. Het is zo leuk. Hier op de camping zijn overal eekhoorntjes. Iedere ochtend zien we er ook wel heel veel, maar nu zien we ze dus ook in de middag. Ik vind de katjes helemaal geweldig. En ook heel veel vogels. Het is een mooie beetje een natuurlijke camping dit. En Duke en ik hebben besloten om langer hier op de camping te blijven. We gaan een maand bijboeken. Omdat het hier een geweldige plek is voor de katten eigenlijk. Dat is de voornaamste reden. Ja, de katten, het is een prachtige plek. Ja, dus die kunnen hier heerlijk lekker losrennen. En die vinden het helemaal geweldig hier. En lekker natuur. En kijk, je hebt hier vlakbij de zee. Dat is denk ik 20 minuutjes of kwartiertje rijden met de fiets of de step. En je hebt stadjes hier. En een Lidl is hier ook heel dichtbij. Dat vinden wij heel fijn, want we houden van de Lidl. Dus daar kunnen we ook lekker naartoe. Hypermarché. Ja, en gewoon een mooi natuurgebied. Dus wij vinden het hier een hele fijne plek. En we hebben goede internet. Moet je wel even extra voor betalen op deze camping. Valt wel mee hoeveel. Dat is volgens mij 1,60 euro per dag per persoon. Dus dat valt wel mee. En de camping waarvoor we betalen nu 19 euro per nacht. Dus dat is ook niet veel. Dus we gaan even bijboeken van de week. Ja, dan hebben we bijna 2 maanden hier gestaan als we aan het einde van de rit. En dan gaat de camping ook sluiten. Want we sluiten hier 4 november. 4 november dan sluiten de camping hier. Dus het lijkt ons wel lekker om hier lekker te blijven staan. Op dit plekje. We hebben gewoon zo'n heel lekker plekje. En het wordt steeds rustiger. Want het is nu denk ik 27 september of zo. Het wordt steeds rustiger. En het is nog steeds heel lekker weer hier. Dus ja, wij gaan lekker bijboeken. Oh, dit is echt een heel grappig gezicht. De katten liggen echt zo voor de camper. En iedere keer als er mensen langskomen, dan staat iedereen stil. Om naar de katten te kijken, alle kinderen. Ja, die vinden jullie allemaal leuk, hè?
moet er heel grappig uitzien. Het zijn net twee honden, maar dan met hele schattige blauwe oogjes. En Doedel. Ja. Nou, die heeft wel een beetje warm zeker. We gaan vanavond even kijken of we naar een avondshowtje gaan. Er is hier ook iedere avond een show. We zijn er nog in één keer geweest. We zijn altijd een beetje moe in de avond. Dus we gaan altijd, hebben dan ook eigenlijk niet echt heel veel zin meer om weg te gaan. Maar we gaan vanavond even kijken of er een leuke show is. Het is wel leuk. Nog gezellig. Een keer erop uit. Op onze speciale jubileum. There's no one like you, my little girl. Your eyes so blue under those brown curls. Soon you're on your way, promise me that you know. The world is yours. Strike them with your glow. Volgens mij kunnen jullie ons een klein beetje zien. Mij niet. Volgens mij, er is voice. Nee, Luc is helemaal donker. Helemaal black. Nee, er is volgens mij een soort van voice show. Maar we zijn een beetje bang dat dat karaoke is. En er zit echt maar denk 8 mensen of zo. Dus wij durven niet buiten zitten. Want we zijn bang dat we anders moeten zingen. Wat moeten we gaan zingen? Dus we gaan heel sneaky hier op dat muurtje zitten. En dan kunnen we heel sneaky een beetje daar tussendoor kijken. Zo, ik laat het zien. Een beetje daar tussendoor kijken. En dan gaan we kijken of het leuk is. En dan gaan we terug naar de camper. Gaan we heel gauw terug. Wij zijn te verlegen om mee te zingen, hè schat? Ja. Daar komt wel op neer, ja. Hé, hey, jullie kunnen ons zien nu. Nee, ze gaan echt mensen vragen of ze willen zingen. Dus dat gaan wij niet doen. Dat willen wij niet. Er zitten eigenlijk minder mensen dan 8 mensen. Het is helemaal uitgestorven hier, dus we gaan weer terug naar de camper. Je hoort ze krekels. Je hoort echt alleen maar krekels, ja. Nee, we gaan weer terug. Het is niet voor ons weggelegd, dit. De vlog afsluiten maar. De vlog afsluiten. Oh, dat had ik al gedaan. Oh. Ja, bij deze nog een keer afgesloten. Doei! Ja. Vergeet geen duimpjes. Oh, je vergeet geen duimpjes. En te abonneren. En te abonneren. Wordt op de lampjes bezuinigd. De hele straat hier is helemaal donker. Waar onze camper staat, want wij staan hier echt als enige in het straatje. Van de camping. Ze hebben gewoon alle lampen uitgezet om te bezuinigen ofzo. Je ziet toch helemaal niks. Alleen hier een paar bungalowhuizen. Hierachter zie je een beetje een lichtje, maar... Nee, we staan helemaal alleen. Dat vinden wij wel lekker. Maar het is... Oh kijk, hier is het licht van onze camper. Even kijken. Zo op de camera zie je, is het echt pikdonker, maar... Nu zie je het pas wel. Kijk, licht. Ik hoor al een katje springen. Nou, lekker gezellig. Oh, dat ziet er wel heel cozy uit bij ons. Ja, dat ziet het zeker. Wij gaan lekker naar binnen. Doei mensen! Go on now. Be good.